kon ik je wel vertrouwen. Ik ben op zoek geweest naar het paradijs. Kijk, expliqueer me. Ik was een keer op bezoek bij mijn broer in Thailand. Ik was ervoor nog nul vuurder dan Frankrijk gerookte. Ik keek door rond en ik dacht zebiet, dat is er een heel andere paroeg, Zuid-Oost-Azië, een andere wereld. Hier was Provo begroven, de uitstraaiers van 68 worden repressief getolereerd en nu kwam het weekenders. In het jaar 90, dat was de eerste keer dat we wilden nog anders gingen, begon de economie hier, het oude Westen, al wat te slabakken. En als er elk jaar geen uitzicht is op wat opslag, nog een paar schoenen op overschot erbij, over grotere televisie, dus beginnen de mensen hier op de markt te taart. En ben dat er hier weer genoeg, worden ze hier in Azië nog optimistisch aan het ravakken, vooral de eerste aaskas, een motorcyclet in plaats van een velo en nog van die dingen. Maar wel al goed op weg naar ons soort kluterij. Allee, op weg naar de wereld van de zotte morgen van Jij van Uitsel. Maar al gelijk stelde ik me de vraag, zonder toch niet nog plooitjes zijn die nog een beetje paradijs zijn. Dat is te zeggen, want als ze nog leven, gelijk de vogels, ze zaaien niet en ze maaien niet. Matthäus 6, vers 24 tot 34. Ik heb paradijs op veel plooitjes gezocht. Maar overal was het in feite meer vechten dan vraaien. Nogthans. Een keer stond wat te kijken van buiten naar zijn groene moskee. Komt dus een manneke naar buiten? Zegt hij, wil je een keer binnenkijken? Ik zeg, jongen, we zijn wel christenen. Je moet dan niet zeggen dat dat is. Hij zegt, tidak appa appa. Dat wil zeggen, steek niet je neven. Ik zeg toen, maar vrijwillig geen sjal voor op een rief te leggen. En hij zegt weer, tidak appa appa. En wou door benen. Ja, oké, gepaast, waarom dat schrijven? Maar natuurlijk, dat is het paradijs niet. We zijn wel één keer, maar iets tegengekomen dat er een beetje dichterbij was. Het scheelde een adjunctpaal van het paradijs. We liepen zo'n beetje gelijk toeristen te wandelen in een bos en we zagen er wel tingmang zitten. Op een omgevallen boom. Hieldegangs op de gemak. Guldegangs. Jackfruit. Ken dat? Ze in een jackfruit, hè? Dat kan tot 40 kilo wegen. En dat hangt vrie uur in de boom. Dus wat deed die man? Ze zat te wachten tot er een rape jackfruit uit de boom valt. Van zijn haren. Voilà, geplukt. En morgen is het weer een dag. Die plukkers, hè? Ze zooiden niet, ze mooien niet. Ze zitten en ze klappen met malkoor. Een klein stukje paradijs voor Tingman. Maar voor de rest, ik heb het paradijs niet gevonden. Ik pauze nu dat er nu te paradijs geweest is. Adam en Eva zijn dat uitgevonden om aan onze kinders te vertalen. Guido Gezwaal die schrijft in de Gazette van de Gentse Sociëteit. Geld maakt niet gelukkig, maar het is gistiger cheaper in de Jaguar dan op de velo. En nu een liedje van de Strootschaanders. Het vervolg op De Zotte Morgen. Zet er maar nog een tandje bij, kruipt de mugen op uw lieren, stikt de jagen mooi voorbij. Altijd neest de deuren tert, de drummen spelen in een taart. Mijn een tjeu van Kongs en Trooisen, in hun leven is adequaat. Gras heb nog niet gelezen, klooster heeft nog niet gehoord.
Wat was dan met die Chinezen? En wie heeft er weer vermuurd? Uw mailbox controleren. Kakkeboot is het al vol. Zie je nog wat telefoneren? Uw Facebook sloot de pol. Facebook gaat nog gaan draaien. Interesseren weer een orier. Want dat pakje moet nog komen. Ze biedt lijst op plankeer. Heel wat zijn ze door aan het zeigen. Urk dat ze een bakje grond. Zie je rond het al verlupen. Dat je weer ruggen tegenkomt. Van het nieuwe Slovendom, altijd in uw beste kleren. Ai, dat streepje ligt wat kroop. Koersen, spurten, demareren. Zie dat er van veuren stoort. Denk eens doen om te blageren. Dan ga je een bril op het privoort. Dan moet je dak nog isoleren. In een meter drooi verzot. In uw keuken renoveren. Want de pomp zijn is kapot. Je hebt toen zoveel uren drooien. Alle rekeningen stonden in truut. Hier en door wat baan verdienen. Gestakt en heel ingezet uit. Kosten zieren, lukt plezier. Vind wat nieuwe Slovendom. Alles zijn ze typen lijken. Schachten verder nagedoom. Altijd neest in deuren taart. Drummen spelen, geen een taart. O, ik is hier aan mijn hertentje. Bij mijn leven kwaad. Twee handen spreken en geschraafd met dubbelkraat. Met een tjeu van Constantroijse. Moet de leut is adequaat. Man en hoofd die moet nog dwalen. Duiven schaten overal. En die spinnen in mijn ogen. Maar een buks is per totaal. Een beetje in de zon zit. Met je voeten in het zand. Behoor je snel de kaalder wit. In de zolder moet aan de kant. De plasje van de kuiper schuren. Door verrester geen een taart. U knieven de vuiltalure. Het ticketje is adequaat. Hostiseren, lup mozeren. Leg een kikker mee en haar. Let maar goed op je horloge. Want een dag is rap voorbaar. Altijd neemt. De deuren terk, de drummen spelen in de taak. Door een toekomst in de verte, mijn rugzak vol mijn spaat. Pas plezieren, lukt plezieren, laat ik kijken mee en na. Let maar goed op je horloge, want een dag is rap voorbaar. Altijd is de deuren terk, de drummen spelen in de taak.